Waar ben je onderwijs net aan? Nergens in, ik strunk gewoon aan. Je hoeft er niet door de sterren. Ja, Oké. maar jongens, Ik heb geen idee wat je Nee. was door. Wat doe je ook? Hè? Wat doe je Ja, ik ook? doe een film en ik streng er door sterren. In principe doe ik hetzelfde. van welke omroep doe je dat? Ja, dat is voor mijn eigen omroep. Oh, De Friese vlaggen. zijn dat ook uit? Ja, zeker. Op Ja, internet? op YouTube. Ah ja, Ken je dat wel, YouTube? jawel. Oké, ja, nee, inderdaad. En er is een stukje filmpjes op. Ja, Ja. dat klopt inderdaad. En daar kom ik nou ook op. Ja. Ja, nou geweldig. Geweldig. Ja, ik neem je een aankorting, dan je had je werk en dan rijd je door sterren in. Precies. Ja, dan ga ik goed in skat. Ja, Oké, maar kom je op een meisje in of s'avonds door? ja de hele dag. Ik kom daar dan nou ook in. Ja, nee, zeker. Maar... Nou, ze hebben heel vaak evangelisten natuurlijk. Die proberen je het hegere sferen bij te brengen. Daar ben je net vatbaar voor? Daar ben ik net vatbaar voor. Nee? Hier ermee voort, maar daarom zetten het maar net. Ja, daar ga je wel een punt. Ja, maar dat doet de Satan dan. Ja, ik zei dat is altijd mooi mee. En het goed komt van God en het kwaad dat doet al hier de Satan. Maar Zo stonken er net in. nee, dit bij mij net op. Nee, oh, evangelisten. Die kom ik net zo vaak in. Maar... Oh, regelmatig. Ja, hè? Maar waarom zit je nog in de kerken? Nou, wat juist? Ja, ik zou maar in je voet. Invoert. Ja. Nou, op invoert rijden het zo. Ja, het kan wel, maar dan moet ze de stoeprand nog een omheen doen, weet je wel. Dat is maar de ene voet. En de stoeprand zei ik binnen dat ik maar dit stampje daarop steunde. Ja, Maar, dat zit er voor jou net van. Zo is de staat voor mij al in de wel net passen. Dat denk ik net, nee. Maar hoe kan dat zo dan? Auto-ongeluk. Auto-ongeluk, Van een oh. auto-ongeluk. Weet je. Lang lien of? Ja, dat is al heel lang geleden. Oké. Het ongeluk heb ik gewoon toen ik al weer. En zo lang heb ik altijd omgelopen, maar die voert dat het helemaal misging en toen moest het eraf. Oh, dat is wel heftig. Ja. Ja. Ja, met de spotje alleen. Je leerde mijn leven zeker. Ja, dat is het voordeel. Ik zit nog een kerk en ook ik zit in de stad. Ja. Ooit moest ik rennen. Ja, maar dat is ook wel fijn toch, René? Ja. Jawel, maar zitten in de stad is ook leuk. Voor nul en mijn knopje in te drukken en ik ga. Ik ga nu staan gewoon op de hoes. Oors zie ik dat net die, maar ik ben passie. Dus dat mag je wel, want oors dan met dat broekje en staan gewoon weer. Nou. En dat is de bedoeling net. Nee, dat snap ik inderdaad. Nou prima, dan wens ik je nog een heel fijne dag. Nou, ik dacht echt. Ja. Leuk om even met je te praten. Ja, toch, dat ja. blijf je op die reis gezegd. Dan blijft die eens bij je staan, dan blijft die eens bij je staan. Nou, gezellig toch? Ja, zei dat. Ja, zeker. Daar je samen om. Daarom. Hey, Nou, hoi. succes, hè?